Het papier is versnipperd. Dat gaan we morgen gebruiken voor het papierscheppen. En zoals jullie vanochtend al gezien hebben, staat er op de markt in de muziektent een muziekbeentje. Wie weet welke instrumenten je daar kon zien? Wie heeft dat al gezien? Mirte, vertel eens. Trommels, de drummer. Jet? Heel goed. Een altsaxofoon. En wat nog? En de basgitaar. Heel goed. Het is eigenlijk jazzmuziek waar we vandaag naar gaan luisteren. Jazzmuziek. Lekker de swingende jazzmuziek. Wat zou muziek nou kunnen te maken hebben met onze kunstweek? Want jullie hebben je niet ingeschreven voor een muziekkamp, maar juist om lekker te gaan tekenen en te gaan schilderen. Wat kan muziek nou te maken hebben met kunstenaars? Rosalinde. Ik wil altijd Rosemarijn zeggen. Dat als je muziek hoort, dat je dan inspiratie krijgt om te gaan tekenen of andersom. Ja, heb je dat alles gehad? Ja, ik zit heel vaak op een muziekje op als ik ga tekenen of knutselen. Hey, goed zeg. En wat voor muziek zet jij dan aan? Meestal muziek van de radio of van Kinderen voor Kinderen. We zijn bezig met het Kunstfestival. Kunstfestival Aardenburg. En in samenwerking met het Kunstfestival hebben wij de kunstlabo's georganiseerd. Een kunstlabo voor kinderen en een kunstlabo voor jongeren. Waarin ze een hele week worden ondergedompeld in de beleving van kunst. En het maken en het kijken daarnaar. En wat hebben jullie vandaag specifiek gedaan? Vandaag er komt zo meteen een band, de band van Mitchell. Die heeft 2 vrienden meegenomen, het is een gelegenheidstrio. En ze gaan muziek maken in de muziektent. En eigenlijk wordt de muziek gemaakt op basis van de tekeningen die kinderen gemaakt hebben. En zij zetten die tekeningen om in klanken en de kinderen gaan vervolgens met die klanken ook weer kunst maken. Rosalinde zei ook al heel goed, ik kan luisteren naar muziek en dan ga ik daar iets bij verzinnen. Maar Rosalinde zei ook, omgedraaid kan het ook. Hoe bedoel je dat? Nou, dat als je tekent en dat aan een muzikant laat zien, dat hij daar ook iets bijpassend kan bij spelen. Een schilder, onder andere, die graag naar muziek ging luisteren, is Kandinsky. Hij ging graag naar het Concertgebouw toe en dan ging hij naar klassieke muziek luisteren, van Schoenberg vooral. Dat is een klassieke componist. En ik ben wel eens benieuwd, wat zien jullie in dit schilderij terug? Wat zien jullie daarin? Het is een beetje moeilijk te zien misschien. Ik begin bij deze tafel. Een vogel op zijn kop. Een vogel op zijn kop. Mienke? Als je het niet weet, dan mag ook, hè? Poppetjes of zo? Hoe heet dat eigenlijk als we een schilderij bekijken waar we niet direct zien wat het is? Hoe heet dat? Weten jullie dat? Abstract is het dan een beetje. Abstracte kunst. Je mag erin zien, dat is het leuke bij abstract, wat je zelf wilt, hè Mienke? Maar sommige mensen zeggen, maar misschien zien jullie zien er ook hele andere dingen in, dat vind ik wel leuk. Hier het publiek en die grote zwarte vlek, dat zou wel eens de klassieke piano kunnen zijn, zo de vleugel. Het lijkt me leuk als we daarna hier eerst voor de middag iets gaan maken voor de muzikanten. En als we dat dan gaan laten zien, dan zou je misschien zeggen van, yo, die tekening of dat schilderij of dat werkstukje is zo leuk geworden dat ik daar wel een muziekje bij kan verzinnen. Dat is wel een gaaf experiment, toch? Ja. Terug laten starten, hè? Ik zoek even een akkoord. Ja? Moet je Marleen daar nog even terug laten starten. Hey? 1, 2, 3, 4.
moeten niet zomaar, maar op de zijkant. Waarom? Waarom moeten die vingers op de zijkant? De vingers moeten op de zijkant. En waarom? Om die duim plaats te geven. Ja. En nu naar de vijfde snaar. Hoe noemt deze snaar? A. Ah, heel goed. Ja. Dus ik ga speel maar op de A-snaar. En speel maar op de D-snaar. Heel goed. Hoe moet dat die vingers zijn? Hoe moet... Ja, moet zo. Mooi rond vingers. Kijk aan. Ja, rol weer af. Naar beneden. Handen bij de grond. Buig je benen. Goed zo. Strek. Rol op. Handen op je benen met je vingers naar de binnenkant. Andersom, Emily. En val. Stap, sluit. Val. Stap, sluit. Mooie zwem. Duik. Rol op. Voetjes. Strek. Strek. Helemaal omhoog, Caitlin. Helemaal van de grond. Omhoog. En nog een keertje. Rol af. Plié. Kijk tussen je knieën door. Strek. Rol op. Nou, let op je handen. Emily. Andersom. Ja, goed zo. Val. Pam, pam, val. Zwem. Duik. Rol op. Voet. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.